Jij, A, accepteert de realiteit, beschouwt het als een gegeven van waaruit je kunt handelen. Of B, vraag jij je altijd af waarom het is zoals het is en waarom het niet anders kan. Om de zaken in je eigen hand te houden, of B, om de zaken uit handen te geven. Ik wil vannacht een moordenaar zijn. Ik wil eruit zien als een jonge godin. Ik speel als een kind met een grote doos vol wetmatigheden, geleerdheden, verworvenheden. En ik schud fantastisch hard. En wat gebeurt er? Helemaal niet. Ja, de ruimte tussen het geopende ooglid en de wenkbrauwen hoort even groot te zijn als de doorsnede van de iris. Want het spreekt vanzelf dat het oog een te kleine indruk zal maken als de ruimte tussen de wenkbrauwen en het geopende ooglid te groot is. U bent belachelijk. U bent een groot kind. Er is helemaal niks natuurlijks aan u. Maar natuurlijk. Als de afstand van de punt van de kin en de rand van de onderlip tweemaal zo groot is als de afstand van de onderkant van de neus en de rand van de bovenlip. U ziet, ik wil u de perfectie van schoonheid niet ontnemen. Luister, ik wil vanavond nog mooier dan mooi zijn. Aarde, onzichtbaar. Wat anders dan verinnerlijking is jouw dringende opdracht? De mensen kunnen zo bekrompen zijn. Zeg dat wel, het is een zwakkeling. Maar ja, wat wil je? Het slijm zijn ook maar gewone mensen. Ja, dat is juist. En ik kun je afvragen welke beperkingen die dan hebben. Hoewel, die zijn misschien veel hypocrieter. Bij het slijm zie je het tenminste. Die vraagt mensen om hulp. En die vertellen wij het goede nieuws. Ik weet het. Wat? We zijn uitzondering. Tussen de uitzonderingen. Wat bedoel je? Hier zijn andere uitzonderingen. Wij zijn nieuw. Wij zijn anders. Wij zijn de toekomst. En ze zullen het weten ook. En daarom zijn we uitzonderingen tussen de uitzonderingen. Misschien moeten we een soort logboek bijhouden. Goed plan. Dan kunnen we precies noteren op welke plaats was. Wie het was. Welke reacties. Riepen ze? Ze reelden ze. Lachten ze? Ik lach nu. Maar het is een paar keer gebeurd dat ik een glimlach zag. Zet je bril op. Maar de zon schijnt niet. Dan denk je dat de zon schijnt. Alert blijf. Je moet je waakzaamheid verbergen. Als iemand naar je kijkt, moet je denken dat je een lege bouw zit. In plaats van... Vaarwel, middelmatigheid. Right on. En de juiste look. Daar gaat het over. Wat je ziet je. En meer is het niet. The look, man. The look. Ik zal niet opgeven. Laag voor laag de schillen van mijn ziel te pellen. Tot er één gedachte overblijft. Ik ben de klaaggeest die niet weet hoe het hoort. En die alleen het onzekere pad bewandelt van de krankzinnige kastijding van zijn leven. Ik spuw ervaringen via helse razernijen die mensen storen en schrik aanjagen. Ik ben de witte indiaan. Die vastgebonden is aan zijn totem op de brandstapel. En tegelijk als een vrolijke heks rond het vuur danst. Ik ben de medicijnman. Ik weet waar rituelen voor dienen. Angst. De verwekker van gekken.
Ik ben de wijze priester. Een stam, dat ben ik. Dat vreemde ik, waarop geen enkele beschaving ooit vat heeft gekregen.